Van de 9 duels op de hertgang won Jong PSV er zo'n. En ze speelden 1 keer gelijk. Nog maar 1 keer waar tussen verlen. Maar daar bracht Cambuur verhoring in. Binnen de minuut scoort Sander van der Streek al de openingstreffer voor de Ljouwerters. Cambuur speelt het goed in de beginfase en Van der Streek is in vorm. Deze keer kan de keeper redden. Jong PSV maakt tasje dat Cambuur de lekkers uitdeelt. Het is weer Van der Streek die dicht bij een verdubbeling van de score is. In de rem van de eerste helft kroept Jong PSV wat uit de schulp. De druk groeit en er komen kansen. Maar Cambuur had Harm Seinstra. En die ben je voor het net voorbij. En zelf creëert Cambuur ook kansen. De vrije trap fraai bij Sander van der Streek. Maar die zijn schot mist deze keer wat kracht. En dus is het nog altijd maar 0-1 en kan Jong PSV samen de liekmaker meidje. Maar weer toont Seinstra zijn topvorm. In de tweede helft komt Tariq Tissoudali in het veld. Maar rekt Cambuur ook smaakmaker Sander van der Streek kwijt. Na alle gedachten met een hamstringblessure. Van der Streek maar het veld verlitten. Hij wordt vervangen door de nijste onweest Farshad Noor. Cambuur blijft bij de les en wil graag de wedstrijd door de streek heljen. Mooie paas op Martijn Barto. Een prachtige voorzet en dan Tariq Tissoudali. 2 keer, maar geen goal. Maar dat zal de Nijeman in zijn tweede invalbeurt bij Cambuur daarna op schitterende wijze goed meidje. De beslissende paas is van debutant Farshad Noor. En het is Tissoudali die nou een fantastisch doelpunt maakt. 0-2. Het wordt haast nog een mooier dreamdebuut voor Farshad Noor, want hij had de 3-0 op een skoeg. Dat slag het krek net. Maar Cambuur wint wel en had weer helemaal aansluiting met de subtop.